Vandaag gaan we naar een grot. We gaan naar de Paradise Cave. Het is echt zonnig weer vandaag. Oh shit, van de jus. We gaan naar de schoenen. In. 1, 2, 1, 2. Oh, dit is wel echt vet, Mario. Warm hè. Hoppa. Ik ga niet nog een keer het grapje maken. Zo, kijk voor je. Veermuizen zoeken. Die is nog onder is gevallen. Ja. Hoppa. Mijn naam is Jackson. En ik ben Mayo. En wij zijn op wereldreis. Thank you. Hallo allemaal. Goedemorgen. Goedemorgen inderdaad. Super leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. Vandaag gaan we naar een grot. Ja. We gaan naar de Paradise Cave. Hier in Phong Nha. Net tickets gekocht. Pasjes gekregen. Het kost 250 Vietnamese dong per ticket. Ja, 250.000. Dat is wel. 1000. Ja. We moeten nu nog 2 kilometer lopen naar de grot toe. Kan je ook met een buggy doen. Maar wij gaan lekker lopen. Sportief vandaag, hè? Let's go. En zoals je kan zien, het is echt zonnig weer vandaag. Heerlijk. We zijn goed voorbereid. Helemaal goed, dat mag de pret niet drukken. Ik heb er wel zin in. Laat me een beetje denken aan de Batu Caves waar we in Kuala Lumpur naartoe zijn geweest. Maar ik denk dat deze nog veel groter is. Hallo. Goed, maar niet. Okay. Nou, hier in Phong Nha heb je een heel aantal grotten liggen. We gaan nu naar de Paradise Cave, want het is namelijk de enige die open is. Zoals je ziet is het best wel slecht weer nu. En volgens mij 3 van de 4 grotten die zijn op dit moment gesloten. Dan heb je nog de Phong Nha Cave en de Dar Cave, de Paradise Cave en nog eentje. Wat ik even zo snel uit mijn hoofd weet. Nu in de Paradise Cave kun je normaal ook een 7 kilometer hike doen door de grot. Dat wouden we eigenlijk gaan doen. Maar helaas kan dat ook niet. Dus nu kunnen we denk ik maximaal 1 kilometer de grot in. Dat is wel een beetje jammer. Ja. Maar alsnog, ik ben wel echt super benieuwd. Ik denk dat het echt mega vet gaat worden. Het komt dus door het weer, omdat het zoveel geregend heeft de afgelopen dagen. Staat het water allemaal heel hoog en het is allemaal niet veilig in de grotten. Dus, Ja, klopt. En het water is ook echt super bruin. Hè? Ja. Dus en ja, inderdaad heel hoog. Maar het is wel eens fijn om goed voorbereid te zijn. Hè? Allebei de wandelschoenen aan. Poncho. We moeten wel eerlijk zijn, we hadden geen poncho bij ons. Die hebben we wel even moeten kopen. En ik denk dat we het voor de eerste keer dat we het best wel koud kunnen gaan krijgen. Ja, we hebben natuurlijk alleen maar t-shirtjes en korte broeken bij ons. En het is nu denk ik misschien nog maar een graden of 10, 15. En zo'n grot zal het denk ik nog wel kouder zijn. Dus als we goed blijven doorlopen, lichaamstemperatuur omhoog. En dan moet het wel goed komen. En de omgeving hier is echt prachtig. We zitten midden tussen de bergen in. Lijkt weer een beetje op Thailand en op Sri Lanka. Maar ook toch wel weer helemaal anders. Ja, dat is dus de buggy. Oh shit. Oh. Van de jus. nou zeg. We gaan naar de schoenen. Ik heb zo'n gevoel dat we een buggy terug gaan pakken. Ja, denk je? Ja. Ach ja. Ik ben eigenlijk wel eens benieuwd wat voor een gekke beesten dat we allemaal gaan tegenkomen. Ja. Buiten de grot en in de grot. Slangen misschien. Ja, die hebben we nog altijd niet gezien, hè? Nee. Wat echt tijd. Wat denk je dat we nog kunnen vinden in de grot? Ratten. Ratten? Ja, Wat denk jij? Ja, weet ik niet. Ik denk meer salamandertjes of toch wel een slang, ja. Ja, dat is ook wel leuk. Langs het hele pad heb je om de 50 meter een bordje op een boom staan. En ik denk dat dat de namen zijn van de bomen. Ja, hoe ik dit moet uitspreken. De Hungien? Ik weet het niet. Ah, is er nog eentje. Hoe spreek je die uit? Oei. Oei?
Oei. Oh, wie dus, madame? Oh, trouwens, ik weet wat we kunnen tegenkomen in de grot. Ja, maar. Vleermuizen. Oh ja. Ja, die sowieso. Ja. Ik denk dat we in de buurt zijn. Entrance. Grapje. Op 570 meter. Bergop, denk ik. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Eén ding waar we ons geen zorgen meer over hoeven te maken. Ik heb het al warm. Oh, stevige klim. Hier gaat de wolk. Geen idee hoe hoog dat we precies zitten eigenlijk. Het zal niet ontzettend hoog zijn. Kijk. Kijk eens naar het uitzicht. Oh. Nou, hier is de echte entree. Wow. Na een halve kilometer bergop Ja. zijn we daar. Oh, dat zal wel echt glad zijn, denk ik. Is het... Ja? Oké. Oh, wow, dit is wel echt vet, hè, Mario. Ja. Wow. Kom maar door. Wauw. Ja, je ziet denk ik niet veel met de GoPro. Ik ga dadelijk de gewone camera even pakken. Kijk, nu zie je het al wat beter. Het is ontzettend hoog. Kijk, allemaal die stalactieten hierboven. En dat is een hele grote stalagmiet. En daar ook nog eentje. Heel mooi om te zien. Je ziet hier ook het water druipt hier van het plafond af. En uiteindelijk gaat dat denk ik naar elkaar toe groeien. Maar dat duurt duizenden jaren. Mooi hè? Ja. Oh. Kom, we gaan naar omhoog. Ja. Kijk eens, een hele grote druipsteen. Dat druipt helemaal naar onder. Zo, de rotsen af. Gewoon nog een stukje naar onder. Ja. Ik ben wel blij dat ze het zo makkelijk toegankelijk hebben gemaakt hier. Als je dit toch allemaal moest kruipen omlaag? Oh ja, dat was niet te doen. Nee. Oh, kijk hier. Oh. Ik weet niet of jullie kunnen horen. Maar je hoort het water naar onder sijpelen. Vanuit daar. Warme. Hoppa. Kwam eruit. Oh, ik begon helemaal te broeien van binnen. Ja, ik had het sowieso kouder verwacht hier, maar het valt best wel mee. Ja, dat is wel lekker. Ja. We hebben net een berg geklommen, dus Ja. dat is wel leuk. Ja. Het lijkt net, als ik even goed inzoom, net allemaal kwallen boven elkaar of zo. Echt zo'n bolletje en dan van die tentakels eronder. En hier zie je nog eentje. En dit is dus een stalagmiet, want die groeit omhoog. En een stalactiet, die groeit omlaag. Ik ga niet nog een keer het grapje maken. Wow, verrassing. We kunnen nog helemaal doorlopen. Oh, kijk dat water. Allemaal niveaus. Een beetje denken toen ik met Boy in Thailand in dat bad zat. Wat was dat ook weer? Een natuurlijke hot tub. Een hot stream. Hot stream, ja. Daar lijkt het wel een beetje op. Dat is net klei. Ja. Oh, maar het geeft niet af. Ik krijg er geen vieze handen van. Zo, kijk voor je. Kijk daar. Wow. Wow. Ongelooflijk. Het zijn er zoveel, hè. Maar we kunnen daar nog helemaal door. Het is echt een hele grote grot. Ja. Oh ja. Hier zie je het water ook naar onder lopen. Stromen.
camera is het heel lastig te zien, maar deze is zeker 30 meter hoog. Minimaal. Maar ja, eerlijk, als holbewoner had je het hier toch niet verkeerd, denk ik. Maar ja, wat eet je dan? Ja, dat is ook wel zo. Vleermuizensoep. Corona 2.0. Ja, met een eigen hot tub hier zo. Maar ik heb nog geen enkele vleermuis gezien. Nee, helemaal niks eigenlijk. Nee. Ik zie hier dit stuk liggen. En ik denk dat die dus naar onder is gevallen. Het gaat die kant op. En ja, dat moet dus betekenen dat die naar onder is gevallen. Dat is wel cool om te zien. Je ziet het hier druppel voor druppel. Daar opkomen. Is ook helemaal plat van boven. En ik heb me eens een keer laten vertellen, ik weet niet of het helemaal waar is, maar dat zo'n druipsteen groeit 1 centimeter per 100 jaar. Dus kun je nagaan hoe oud zo'n grote druipsteen is die wat al 35 meter is, of nog hoger misschien wel. Ja, dat is wel echt heel bizar. Maar ik weet niet of het helemaal klopt. Dus laat het maar weten in de reacties als ik het verkeerd heb. Boah, het houdt niet op hè, deze grot. Nee. Ik snap wel dat je hier 7 kilometer door kan hiken. Oh, kijk deze dan. En deze is nog kleiner dan de vorige, maar als je kijkt naar Mario. Hoi Mario! En dan hoe hoog dat die is. Niet normaal. Hij groeit zelfs over de leuning heen. En nog verder door. Nou, we zijn hier bij het einde. En ik zie dat hier een trapje is, dus daar ga je dan door. En dan denk ik met de hike dat je verder gaat en dan ga je echt via het water dieper de grot in. Ik denk dat het ook wel hele vernauwde stukjes zijn. Ja. Dat is wel echt jammer dat we dat niet kunnen doen. Ik had dat wel echt graag gewild. Ja. Nou, nu moeten we dezelfde weg weer teruglopen. Ik denk dat het inderdaad wel 1 kilometer is dat we nu gelopen hebben. In de grot zelf. Dus nu weer 1 kilometer terug. Ik denk dat we er ongeveer 20 minuutjes over doen. Lekker op het gemak. Om je heen kijken. Want vanaf iedere hoek is het toch helemaal anders. En echt super vet om te zien. Waar lijkt dat op? Op een dennenboom. Ah, oké. Wat dacht jij dan? Hoi. Je lijkt op een dennenappel. Daar lijkt het. Ja. En hier stroomt hij heel erg af. Daarop. Hier zie je de weg die wij net helemaal hebben afgelegd. En hier zie je de totale route. 31,5 kilometer lang. Ja, dat gaat wat te ver, denk ik. Dat is best wel ver, ja. Aan de hele weg zijn we geen één beest tegengekomen. Er hong iets aan het spinnenwebje. Hier loopt een beest. Ja, heel zeldzaam soort. Bijna uitgestorven. Oh, he's going for it. Oh. Hoppa. Kijk, zo midden op de weg. Ja. We zijn weer bij het hotel. En dit is ons uitzicht. Daar is Mario. Even opfrissen en dan dadelijk lekker wat eten. Hè? Ja, lekker. Daar is het zwembad met een barretje daarachter. En dit is ons hutje.